groep cliënten van de Girobank wil naar de rechter stappen. Ze voelen zich benadeeld door de bank omdat ze maar bij een deel van hun rekening mogen komen. Ook voelen de klanten zich in de steek gelaten door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Die heeft namelijk jarenlang volgehouden dat alles weer goed zou komen met de Girobank. De groep is nu bezig met het voorbereiden van een stap naar de rechter. Robby dos Santos, eigenaar van Robby's Lottery, zit al een maand vast. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op Helmin Wiels in 2013. Een deel van de werknemers van Robby's Lottery zijn gisteren gaan manifesteren op het Wilhelminaplein in Poenda. Ze zijn van mening dat hun werkgever onterecht wordt vastgehouden en dat hij onschuldig is. Werknemers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en van BAP hebben gisteren een minimarket aan de Camina Mythologia gesloten. Er waren verschillende klachten over de zaak binnengekomen en binnen bleek dat er nogal wat schortte aan de hygiëne en aan vergunningen. Terwijl de controleurs binnen waren, bleek verder dat de eigenaar ook sigaretten verkocht aan jonge kinderen. De zaak is voorlopig gesloten. Een duiker kreeg gisteren problemen toen hij te water ging bij Directeursbaai. Hij had problemen met ademhalen en kreeg aan het strand eerste hulp. Daarna werd de man naar de eerste hulp van het ziekenhuis gebracht voor verdere behandeling. Een man is gisteren gewond geraakt door een tak die afbrak van een boom bij het postkantoor in Poenda. De voetganger werd geraakt en moest behandeld worden door ambulancepersoneel. De boom is meer dan 100 jaar oud. Een opmerkelijke poging tot diefstal gisteren bij Baia Beach. Enkele jonge mannen probeerden daar een auto te stelen, maar werden betrapt. Voordat de dieven wegrenden, haalden ze de handrem van de auto en duwden de wagen richting de zee. De mannen wisten te ontkomen, maar de eigenaar van de auto moest een kraan inschakelen om de auto uit het water te halen. In een kolenmijn in China zijn zeker 14 doden gevallen door een explosie. Lokale autoriteiten melden dat nog 2 mijnwerkers onder het puin liggen en 7 mensen zijn gered. De explosie vond plaats in de zuidwestelijke provincie Guizhou. Onduidelijk is nog waardoor de ontploffing is ontstaan.